aí que não são salvo. Senhor, eu vou nos tinha a seguinte parte aqui, Tata, nós te entreguei completo na mão, assim eu vou dirigir, Senhor, e que nos por sentir, a presença foi começo até no final. Mencionar o mano que está vai demonstrar publicamente a que não está casa com a e a te sundi na vida, e sugo não te entregar na vida na je, para taco para sempre te ora que vou bini, para não taco vou junto com o mês no reino celestial, junto com cada de nós aqui não. E de nos queda fiel, manter até no final, Senhor, assim o Senhor nos portinha gozo junto com o de mansión celestial, nos te pedi, Tata, em nome de Cristo Jesus. Amém. ¿Ya? Quero agradecer, brother Steven, pela palavra de oração. Agora nós estamos cantando um tique romana. Vamos para nós alabar, glorificar-nos Deus. E junto com ele, junto com Angel não, a mente presente, nós podemos celebrar a grote aanwinst aqui para o reino de Cielo. Me quero evitar nos praise team delante, e assim na curumana por alanta para assim na junto com o praise team, nós vamos entonar nos cantica de tema a mente. Merdia. Mas cai visto o mente, mas. Alsjeblieft. Het op eens in mijn bek. Hij komt er. Estava de para voltar. After my song came, it Parte feliz de familia de Dios, lavar en el fuente, mitad limpia, junto con Jesús nos sacana seguro, nuestra parte de familia de Dios. Luego tende nos avisa, rumana aquinan, tapasó nuestra familia y nos turta unir. Ora onda sufriendo, nos turta sentir, y en cada victoria nos turta gozar. Mi un parte feliz de familia de Dios, lavada en el fuente, mitad limpia, junto con Jesús nos catana seguro. Mi un parte de familia de Dios, de casi un
un pobre de palacio de un rey. Minta más un extranjero, canto novo mi ti. Riqueza eterno, su poder está de mí. Minta digno de nada, malabase a Dios. Minta un parte feliz, de familia de Dios, lavada en la fuente, mitad limpia, junto con Jesús nuestra cana segura, mitad un parte de familia de Dios. Amén. Amém, amém. Nós lo sigue com cantica 296, Volviendo Casa. E cantica também assim aqui. Madual tan leu de Deus e casa. Pero tata, awe atami aqui. Amém? Minha irmã me hace um falta. E me está 431. Está 431. Even kijken. Ayabanda. E esta bisa, nos lo canta de cielo, bande de la man cristal. Aya Jesus atraja mansión nang bonita pa unitur, pa nos tur. Está bom? No? Está bom, ¿no? Ok, 3:41. Kijk, Romanang, minuto blend. Está escrito 4:41, minuto blend. 3:41. Na Dios sea gloria. Amén. Amén. Na Dios sea gloria, gran cos el hasi pa ami y abo. Amén. El estima entero el mundo y el escoge suyo. Y pa medio de sangre que yo derramé en la cruz, awe ami cubo. Tem possibilidade de uma vida eterna. Amém? Praise Team. Na Dios sea gloria, gran cosa así. Lastima el mundo suyo exponí. Cada una su vida pa' quitar picar. Y porta abrir pa' vida rentar. A la vele, al mundo tender. A la vele, pa' tu pueblo goce. Y llegan a pa' Cristo Jesús. Y gloria dunegua, salvanos pa' cruz. Redención completo, Dios apriminti. Na cada creyente cu Cristo pidi. Más que pecador, ora cue querer. Na eves momento por don tindenge. A la vele, la mundo tende.
Jesus. Y gloria dule qua salvanos pa cruz. Gran cosa la signa, gran cosa la si. Y grandite cos na nos priminti. Más puro, más grande y dushilota. Cuna su venida nos está transformando. Alabe, la mundo tende. Alabe, para tu pueblo goce. Y llega neta para Cristo Jesús. Y gloria dule qua salvanos pa cruz. Amém. Amém, amém. Nossa bancada, nossa cantica, nós estamos guardando riba pastor e brother Steven. Nós estamos seguindo com a cantica 593. Tá bom? Den tempo a or. Den foral de tempo que romana nós temos ter de nos Bíblia. Nós temos ter de um Salvador? Amém. Amém. Nós estamos cantando a cantica 593, Den tempo a or. Nos tienes ter de un Salvador, manera Cristo sea seguro, o sea seguro, dita ancra, arribero ca fiel, eroca firme, tanos Jesús, eso por ayuda, eso tan fiel, o sea seguro, dita ancla, arribero ca fiel, en tempo ahora, como este Bible, en tempo ahora, no está por nada, o sea seguro, dita ancla, arribero ca fiel, eroca firme, danos Jesús, eso por ayuda, eso está fiel, o sea seguro, dita ancla, arribero ca fiel, del tempo ahora, mi tengo un Salvador, del tempo ahora, mi tengo un ángel, mi ta seguro, mas ya seguro, mi ta ancla, arribero ca fiel, eroca firme, danos Jesús, eso por ayuda, eso está fiel, o sea seguro, dita ancla, arribero ca fiel. Amén. Me quero agradecer a Praise Team, Romana, por tomar asiento. Me quero agradecer a Romana também pelo bonito serviço de canto.
nós vamos passar agora aqui a palavra para Pastor Ross. Broers en zusters, goedemiddag, goedemiddag. Hartelijk welkom bij onze doopdienst van vandaag. Er is vreugde in de hemel, zegt de Bijbel, wanneer één persoon de wereld verlaat en aansluit in het koninkrijk van Christus. Ja? Je verliet de duisternis en je sluit aan bij het koninkrijk van de Heer. Hartelijk welkom. We zijn zo dankbaar dat heel veel mensen zijn hier gekomen. Familieleden, vrienden, vertegenwoordigers van de verschillende kerken. Hartelijk welkom. En nogmaals, dank u wel dat jullie hier zijn gekomen om Janella en Karen en Lutsen te steunen. Ja, hartelijk dank dat jullie zijn gekomen. Wat willen wij nu doen? Ik wil even een korte overdenking met jullie delen. En het gaat over de doop. Wat houdt de doop in voor ons? Zullen we eerbiedig zijn te bidden? Vader in de hemel, ten eerste willen wij u danken. En loven. En prijzen. Wij willen u eer geven, omdat u bent waardig om alle eer te ontvangen. Wij danken u in het bijzonder voor onze verlosser, Jezus Christus. Dank u wel voor wat Jezus voor ons gedaan heeft. Omdat hij is gestorven aan het kruis, hebben we het voorrecht om te delen in uw koninkrijk. Hij heeft de losprijs voor ons betaald. Hij heeft al onze zonden op zich genomen. Hij is dood gegaan, zodat wij in ruil daarvan, hij heeft ons zonde genomen. En in ruil daarvan geeft hij ons zijn gerechtigheid. En daarvoor zijn we dankbaar. Dank u wel voor de leiding van de Heilige Geest. Voor de bescherming van uw engelen. Dank u wel voor alles wat u in het bijzonder voor ons hebt gedaan gedurende de uren van de Sabbat. Dank u wel dat wij ook samen hier mogen zijn. Wij bidden en vragen voor vergiffenis van alle zonde wat we hebben gedaan na onze geboorte tot het huidige moment willen we al onze zonden nu belijden. En wij vragen u, o Vader, om ons leven over te nemen. En ons te leiden. In Jezus Christus' naam. Amen. Wat betekent de doop voor mij? Voor u? Enige tijd geleden las ik een verhaal over een meisje die heet Karel. Ze ging naar de universiteit om een bachelor te halen. En tijdens haar studie kreeg ze een uitnodiging voor een evangelisatiecampagne. Ze nam de uitnodiging aan en ging wekelijks naar de evangelisatiecampagne. Elke avond. En tijdens de campagne werd Karel overtuigd door de waarheden die zij uit de Bijbel hoorde. Ze aanvaardt Jezus als haar persoonlijke verlosser. Aan het einde van de evangelisatiecampagne besloot ze zich te laten dopen en een volgelinge van Christus te worden. Ze belde haar ouders om hen op de hoogte te stellen van haar beslissing. En de ouders vroegen haar heel rustig aan de telefoon: Karel, kom naar huis. Wij moeten ook over deze kwestie praten. En toen ze thuis kwam, vertelden haar ouders haar dat ze haar niet naar de universiteit, en ik zeg er niet naar de universiteit heeft gestuurd,
om een volgelinge van Christus te worden. Niet. Beslist niet hebben we dat niet gedaan. We hebben ons geld geïnvesteerd om jou te helpen om een onderwijs te hebben, zodat je ook een bachelor's kunt halen. En Carol vertelde haar ouders dat sinds ze Jezus Christus had aanvaard, haar hele leven was veranderd. En dit was de beste beslissing dat ze ooit in haar leven heeft genomen. En zo nadrukkelijk zegt ze dat tegen haar ouders. Haar ouders vertelt haar dat ze haar studiekosten niet meer zouden betalen en ze werd verzocht om het huis te verlaten. Voordat ze uit het huis verliep, besloot ze om een lied te spelen aan de piano wat ze hadden in hun huis. Neem de wereld, maar geef mij Jezus. Dat was haar lied. En ze speelde dat met passie. Ze huilde verschrikkelijk terwijl ze zong. Neem de wereld, maar geef mij Jezus. En tijdens het lied werden ze haar ouders in tranen uitgebarst. En werden ze heel erg emotioneel. En na ze het lied had voltooid, pakte ze haar koffers en stond ze op het punt om het huis te verlaten. Haar vader kwam met haar met tranen in zijn ogen. Zei, Karel, je hoeft niet weg te gaan. Je hoeft niet weg te gaan. We wisten niet dat je zoveel van Jezus Christus voor jou betekende. Dat je bereid was om alles op te geven om Jezus Christus te volgen. Karel liet zich dopen en werd lid van onze kerk. Wat is het wedergeboorte? Wie komt in de mens en dat de mens zodanig kan veranderen? Wie? Om het voor Nicodemus duidelijk te maken hoe hij het eeuwige leven kon beërven, sprak Jezus met hem over de wedergeboorte. En met andere woorden, een nieuwe ervaring, een nieuwe geboorte. En wat dacht de leraar van Israël? Hij moest in zijn moeders schoot weer gaan. Dan Jezus zegt, daar heb ik het niet over. Daar praat ik niet over. Dat was een onderwerp waar deze leraar van Israël niets van begrijpt. En daarom vroeg hij, hoe kan een mens geboren worden als hij oud is? Hoe kan een mens geboren worden als hij oud is? Misschien zou u dezelfde vraag gesteld hebben. Maar de Heere lekte het uit en zei. Johannes hoofdstuk 3 en vers 5. Voorwaar, voorwaar. Ik had mijn PowerPoint, maar we hadden geen tijd om dat allemaal op te zetten. Zo we laten dat gaan. Voorwaar, voorwaar, zeg ik u. Tenzij dat iemand wat? Geboren worden uit water en de geest, kan hij het koninkrijk van God niet binnengaan. Niet binnengaan. Wat is het? Geboren worden uit wat? Water. Wat is dat? Ja, dat heeft betrekking op wat? Op de Bijbelse doop. Geboren uit de geest. Dat betekent dat wat? Dat de geest van God, uw karakter, mijn levensstijl
dat hij dat verandert. Als u in de kerk komt en u blijft hetzelfde, u bent niet veranderd, dan heb u de wedergeboorte nog niet ervaren. U moet veranderen, uw leven moet veranderen. Geboren worden uit water. Je moet dopen, je moet laten je dopen. En dan geboren worden uit de geest. Verandering van je karakter, verandering van je levensstijl. De 2 geboorten zijn wat? Heel belangrijk. Want de doop in water is het uiterlijke teken van een innerlijke verandering. Zo, straks ga ik 3 kandidaten in het water hier zetten. En wat is dat? Wat is dat? Een uiterlijke teken van een innerlijke verandering. De mens is verplicht om zich te laten dopen. Als bewijs dat wat? De Heilige Geest is begonnen aan een hervormen van uw wat? Karakter. Waarom moeten we gedoopt worden? Waarom moeten we opnieuw gedoopt worden? Op Pinksteren werd de Heilige Geest op de gelovigen uitgestort. En Petrus sprak een menigte mensen toe. Petrus sprak met de mensen. Dat is meer dan 3000 mensen. Allen worden zo diep getroffen. Toen ze hoorden wat Petrus had een heel lange spreek gedaan. Als u kijkt naar Handelingen hoofdstuk 2, is een heel lange preek is dat hoor. Hij begon alles te vertellen en dan eindelijk die bij Jezus om te zeggen, Jezus is het ware Messias. Dat is onze verlosser. Hij is het. Allen waren diep onder de indruk. En zo getroffen dat ze wat de vraag stelden. Wat moeten wij doen om wat? Mannen, broeders. Wat moeten we doen? We zijn zo geprikkeld met uw boodschap. Wat moeten we doen? Stellen ze de vraag. En waarop Petrus antwoordde. Handelingen 2 en vers 38. Bekeert u. Ieder van u. Laat zich wat? Dopen in de naam van Jezus Christus. Tot wat? Vergeving van uw zonden. En u zult de gave van de Heilige Geest ontvangen. Nou, waarom drong de apostel op bekering en doop aan? Omdat Jezus kort tevoren naar de hemel was opgestegen. En bij het afscheid had hij de volgende opdracht gegeven. En wat was de opdracht dat Jezus gaf aan de discipelen? Matthäus hoofdstuk 28, 19, 18 tot en met 20. Alle macht is aan mij gegeven, zegt Jezus. En waar? In de hemel en ook op de aarde. En wat zei hij tegen hen? Ga dan heen en maak alle volken tot mijn discipelen. En wat moet je doen? Doop hen in de naam van de Vader. Doop hen in de naam van de Zoon. Doop hen in de naam van de Heilige Geest. En dan zegt hij iets anders daarna. En leer hen onderhouden al wat ik u bevolen heb. Wat betekent dat? U kijkt Bijbelstudie voor je doop. Na de doop moet je ook Bijbelstudie kijken weer. En zie, en hij eindigt met een belofte in het einde van vers 20. Hij zegt, zie, ik ben wat? Met u. Al de dagen. Tot aan wat? Tot aan de voleinding der wereld. Meer dan 1900 jaar geleden stelde Jezus Christus de christelijke doop in. Johannes de Doper doopte erde, maar die doop had een andere betekenis. De Joden kenden al lang wat wij noemen de dopen van de proselyten. En wie waren dat? Dat waren heidenen. En de heidenen willen tot het Joodse geloof komen en ze moeten wat? Gedoopt worden. Voordat ze besneden werden, moesten ze
zij gedoopt worden. En deze plechtigheid was dan het bewijs dat zij van het heidendom afstand hadden gedaan en de afgodendiensten hebben losgelaten. En toen Johannes de Doper zijn toehoorders uitnodigde om zich te laten dopen, was dat voor de Joden en de Farizeeën, Sadduceeën, was dat niet vreemd. Want de doop die hij preekte, was doop van bekering. En Johannes als voorloper van Christus was gekomen om de mensen tot God te bekeren. En Jezus onderwerp zich aan de doop, om deze doop, niet omdat hij zich moest bekeren, maar hij wilde eens zijn met het volk. Weet u dat altijd als God ons vraagt om iets te doen, doet hij het ook zelf? Bij de schepping, de Sabbat, de eerste week, heeft hij gevraagd omdat wij de Sabbat houden. Hij heeft de dag gezegend en wat apart gezet en geheiligd. En wat deed hij? Hij rustte op de Sabbat. Jezus hoeft niet zich te laten dopen, maar hij wil eens zijn met het volk. En hij ging aan de kant van de bekeerden staan. En hij erkende daarmee het werk van Johannes als van goddelijke oorsprong. Jezus verlangde erna om de hele wereld te behouden. En ik wil eindigen. Hij wil dat alle mensen tot erkennis van de waarheid zou komen. Daarom gaf hij zich tot een losprijs voor allen. Op het geloof moest de doop volgen. We zien dat Petrus in navolging van de opdracht gehandeld heeft. In Handelingen 2 vers 41. Zij dan die zijn woord aanvaarden, lieten zich dopen. Op die dag werden ongeveer hoeveel mensen? 3000 mensen gedoopt. Of toegevoegd, zielen toegevoegd. De apostelen hebben de opdracht van hun heren nauwkeurig uitgevoerd. Want alleen door wat? Alleen door wat? De vernieuwing door de geest. Ja, ze moesten ook de opdracht van heren volgen. En waarom? Omdat Jezus gaf hun dat opdracht. Om te eindigen, wat is de versterkende werking van de doop? Wat doet de doop voor u? Als u gaat dopen, straks Lutsen en Karen en Chanella, als u straks gaat dopen, wat is de bedoeling van de doop? Door de doop verklaren wij in het openbaar. En daarom vindt de doop altijd plaats in de bijzijn van andere mensen. Waarom? Omdat je moet ook iets laten zien. Door de doop verklaren wij in het openbaar voor God en de mensen dat wij van het leven zonder God afstand hebben gedaan. We hebben het losgelaten. En symbolisch, met andere woorden, wij willen Christus aannemen om in zijn kracht een nieuwe mens te worden. En daarom Romeinen hoofdstuk 6, 1 tot en met 6. Weet je wat Paulus zegt daar? En ik had dat tekst ook op de scherm. Maar ik wil iets pakken. Romeinen hoofdstuk 6. Heb je uw Bijbel bij je? U mag ook kijken. Romeinen hoofdstuk 6. En wat zegt de Bijbel daar? Romeinen 6. En wat zegt de Bijbel daar? Romeinen hoofdstuk 6. En vanaf vers 1. Wat zullen wij dan zeggen? Zullen we in de zonde blijven? Opdat de genade toeneemt? Wat vraagt hij hier? Als u gedoopt bent, moeten we in de zonde blijven leven. Omdat Jezus heeft ons genade geschonken.
Moeten we in zonde blijven leven, wandelen. En wat zegt die? Vers 2, volstrekt niet. Hoe zullen wij wat? Die met betrekking tot de zonde gestorven zijn, nog daarin leven. Symbolisch, en heel strak, wat gaat gebeuren? U gaat in het water. U gaat zometeen in het water. En als u in het water gaat, gaat u daar staan en de water komt hier. Halfwege. Wat doet u? Ik ga straks een doekje bij uw mond houden en u gaat onder het water. En als u onder het water gaat, dat symboliseert iets. U gaat dood. U wordt begraven. En ten derde, straks komt u weer uit het water. Met andere woorden, als u onder het water gaat, stop u met ademhaling. En als u weer uit het water komt, begint u weer met ademhaling. Verse lucht komt weer in uw neusgaten. En vanaf dat moment is uw nieuwe leven in Christus. Zie je hoe diep de symbolische doop is? Het moet gebeuren onder water. Zoals de katholieke priesters doen, een klein beetje water over het hoofd, dat is geen doop. Dat is besprinkeling. Je gooit een klein beetje water op mijn hoofd. Dat is niet doop. Oké. Wat zegt hij? Moeten we blijven doorgaan in de zonde? En hij zegt het antwoord zelf. Helemaal niet. En dan kijk vers 3. Of weet u niet dat wij allen die in Christus Jezus gedoopt zijn, in zijn dood gedoopt zijn? Vers 4. We zijn dan met hem begraven door de doop in de dood, opdat evenals Christus uit de dood is opgewekt tot de heerlijkheid van de Vader, zo ook wij in een nieuwe leven zouden wandelen. De doop. De doop. Ondergaan is één worden met Christus. En deelnemen aan zijn lijden, sterven en opstanding. In de doop wordt dus de sterveling en de opstanding van Jezus werkelijkheid voor de dopeling. De doop is een zinnebeeldige begrafenis. Zo straks wordt u begraven, broeder Lutzen, zuster Karen, zuster Janelle, allemaal begraven onder het water. De doop is een zinnebeeldige begrafenis en een opstanding van hen die ernaar strijven of verlangen om altijd met de Heer te zijn. Vers 5, kijk vers 5. Wat zegt vers 5? Want als wij met hem één plant zijn geworden, gelijk gemaakt aan hem in zijn dood, dan zullen wij ook aan hem gelijk zijn in zijn wat? In zijn opstanding. Zo, door de doop laten we zien dat onze oude mensen is gestorven in het water. En ook begraven. De oude leven is verdwijnen en we zijn dood voor het verleden. God vergeef je verleden. Allemaal onder het water, symbolisch. Daarom ga je onder, omdat alles wordt begraven hier. Je gaat dood tot het leven en alles wordt begraven. De oude leven verdwijnen en wij zijn dood voor het verleden. We komen echter weer uit het water omhoog en we beginnen een nieuw leven met de behulp van de Heilige Geest. Ik sluit even af met deze woorden. Met Christus ben ik gekruisigd, zegt Paulus. Galaten 2 vers 20. Toch leef ik. En dat is niet meer mijn ik. Hoort je mij? Ik leef niet
meer. Ik ben gekruisigd met Christus. En toch leef ik. En dat is niet meer mijn ik. Maar wie leeft? Maar Christus leeft in mij. En zover ik nog in het vlees leef, leef ik wat? Door het geloof in de Zoon van God, die mij heeft liefgehad en zich voor mij heeft wat overgegeven. Dat betekent dat straks, Janella en Karen en Lutsen, u gaat dat oude leven loslaten. En u gaat straks een getuigenis geven als u onder het water gaat. Dat wie neemt over? Christus. Ik leef niet meer. Vanaf vandaag, uw vrouw gaat een andere Lutsen zien. Uw familie Karen gaat een andere Karen zien. En Janella, ook uw familie zal ook een andere Janella zien. Maar u doet dat niet zelf. 2 dingen. Zegt Petrus, u krijgt vergeving van uw zonde en dan wordt u wat? Gedoopt met de Heilige Geest. 2 dingen. God heeft dat beloofd. Door de doop doen wij afstand van het oude leven. En we belijden dat wij wat? We belijden dat wij opnieuw geboren en huisgenoten van God geworden zijn. We zijn kinderen van God geworden. En ik wil jullie vragen om naar voren te komen. Karen, Janella en Lutsen, naar voren komen. Hier op het podium komen. Wat gaan we nu doen? We gaan bidden voor de doopkandidaten. En ik wil dat broeder Argenis één bid. Ik weet niet, wil je voor je schoonbroeder bidden? Lijkt me wel goed om dat te doen. Om jou te laten doen. Broeder Steven, voor wie ga je bidden? Dan de anderen die overgebleven zijn, dan ga ik bid voor zuster Janella. Huh? En dan ga ik bidden voor Karen. Ja? En ik ga voor Karen, favoriete taal is Engels. Dus ik ga voor Karen in het Engels bidden. Ja? En dan bid je voor de 2 in Papiaments. Ja? Goed. We gaan neerknielen. Maar broer Steven, die hoeft niet neer te knielen. En ik wil dat, zuster Janella, als u hier naast broer Steven kan zijn. En als u daar bij je broer, schoonbroeder daar naast hem. En dan Karen, kom ik hier naast je staan daar. Ja? Zo, broeder. Oké, broeder Agin is een beetje zwart. Ja. Zo, houd Janella hand vast. En, ja. En, kijken. We gaan even met een andere microfoon werken. Dan moeten we niet de microfoon doorgeven. Oh, daar is het. Oké. Dan hebben we nog een ander lossen. Os cabeças, para de amor, nós está contente, Senhor, no momento na que o Senhor dá se nos cora tempo que nós também a aceitar o meio de bautismo. E te com a Senhor, nós está desfrutar, Senhor, de uma presença cada dia. E Senhor, a nós tem chanela, Senhor, que a turma e passo aqui publicamente para declarar no mundo inteiro, Senhor, tudo que aqui, que a está entregar, está demonstrar publicamente que está de Jesus. E pensei, Senhor, nos pediu bendição grandemente, Senhor, assim que por tua influência grande, rond de todos que conhecer sua família, seu trabalho, caminho de Senhor, que outro não pode começar a mirar.
na vou dizer em verdade, Cristo Jesus tem poder só com la transformar. O Senhor tata bencionar e dele que é luz por brilha, onde que é baio tata. E tá com ele bencionar sua família também grandemente e a decisão aqui que pode tomar, que pode ter firme, ter no final tata. Nós te pedimos em nome de Jesus. Amém. Amoroso Dios, Tata eterno, nos alma está humillada delante do trono a tarde, Señor. Tata de amor, para entregar de momento a tarde e precioso alma nan aqui. Com o momento nan aqui, alegria e gozo total tinden cielo, Señor. Para sombra pecador nan a arrepentir, pecador nan abisa awe, nona e mundo e sina Cristo. Tata de amor e luz santa undinang a tarde, Senhor. Homem que aba yama, homem que aba escoe, para servir abo de mundo malvado aqui, Senhor. Laga para o homem aqui, Senhor, desde ave para dilante, tão criatura completamente nova em Cristo Jesus. E que o abo soberano Deus por usá-lo como instrumento poderoso, canal de luz, canal de amor, canal de testemunho grande de vida de sua família, de vida de seu colega, e tu restan que está ao redor de Jesus, Senhor. Use-le de maneira a vos sopor, que o Santo Espírito, o Deus, está arriba de e está dentro, para assim, o Deus, que sua vida por um testemunho, para alcançar a alma para o reino eterno. Senhor, bautize-le com o Santo Espírito, ave. Tu ne double porção de o Santo Espírito, para de ave para dilante, e não cana mais de carne, sino de Espírito, ó Deus. Danke, ó Tata, para a promessa. É promessa de o Santo Espírito. Com dor de o Santo Espírito, nós cada por vira criatura nova em Cristo. Ó Tata de amor, está com ele de uma maneira especial. Que está sacerdote real para sua casa, Senhor. Bom Tata para sua yunang e luz para o mundo. Danke para tu recosna aqui, ó Deus. Queda conosco, nós te pedimos em nome de Cristo Jesus. Amém. Unser Vater in the Himmel, our Father in heaven, we thank you for this privilege that you have given to us to present your daughter, Karen Quant, to you at this moment. I'm asking you, Father, to take charge of her life. We're committing her to you at this moment in prayer. Just like Jesus, who committed his disciples, we are committing all of these baptismal candidates to you. Pray for Karen in a very special way, that you may forgive her of all of her wrongs from the past. Everything that she has done wrong from her birth, after her birth until this very moment. Any sins that she has committed in words, thoughts, or deeds, we ask your forgiveness. Forgiveness for all of us in this room. Forgiveness for Lutzen also, for all of the wrongs that he has done from his childhood until now. For Shanella, all the wrongs that she has done from her childhood until this moment. Father, we pray at this moment for Karen in a special way, that you may be her leader. May you take over her life. May you guide every step of her life. Help her to depend on you as you lead her through her life's journey. May you always walk before her. May you walk behind her. May your hands always be upon her shoulders. May she receive wisdom from you, knowledge from you. We're committing her to you in prayer this moment, and we ask, oh Father, that you may wash her and cleanse her from all unrighteousness and sin, and that you may give her a new life from above. I pray that you may stretch your hands from your heavenly throne and lay your hands upon her. May the Lord our God bless you and keep you. May he cause his face to shine upon you and be gracious unto you. May the Lord our God lift up the light of his countenance upon you, giving and granting you his everlasting peace.
De Heere zegene u en behoede u. De Heere doet zijn aangezicht over u lichten en zijt uw genade. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u zijn eeuwige shalom. De Heere zegene u en behoede u. De Heere doet zijn aangezicht over u lichten en zijt uw genade. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u zijn eeuwige vrede. Shalom. In Jezus Christus naam. Amen. Amen. Ik wil de praise team nu weer naar voren roepen. Oh, eventjes. Jullie mogen nu de doopgelofte doen. Zo, ik vraag u om hier te staan. Zo, komt jullie hier staan. Het enige wat jullie kunnen zeggen is ja of nee. Maar ik verwacht niet dat je de nee zal zeggen. Dat verwacht ik niet. En misschien verwachten jullie dat ook niet. Maar luister goed. En als je eens bent, wil je het horen ook in papierment. Dan zorg ik voor vertaling. Wil je het horen in papierment? Oké, goed. Wie was een van de vertalers vandaag? Komt u maar. Ja. Luister goed. Gelooft u in God de Vader? In Dios Tata. In zijn Zoon Jezus Christus. In su Cristo Jesús. En in de Heilige Geest. Y de Espíritu Santo. Wat is daarop uw antwoord? Als u eens bent, u mag zeggen ja. Si você eens bisa sí. Oké. Wat is daarop uw antwoord? Kika dat we contesta. Handen omhoog. Eén hand is genoeg hoor. Alleen maar één. Neemt u de dood van Jezus Christus op Golgotha aan? Moet acceptar a morte de Cristo na Golgotha? Als een verzoenend offer voor de zonde van de mensen. Como sacrificio para picar aan die gente. En gelooft u dat door het geloof in zijn vergoten bloed, y você quer que door die esperança de su sangre derramada, de mensen verlost worden van de zonde en van haar straf? que gente por worden liberar voor die su picanang y su straf? Wat is uw antwoord? Que dat we contestan? Ik hoorde ja. Waarom doen jullie je handen omhoog? Hun kunnen zien dat je zegt ja. Hun horen je niet, maar hun zien dit. Snap wat ik bedoel? Maar ik hoor je ja wel. En misschien de twee broeders hier en zuster Jennifer hoorden dat. Oké. Heb u de wereld en haar zondige praktijken verzagende en ze vragende, heb je dat losgelaten? Heb je de wereld en haar zondige praktijken losgelaten? Laten we dat simpel woord gebruiken. Oké. Boa separar o mens voor die mundo e su caminho pecaminoso. Jezus Christus als uw persoonlijke verlosser aangenomen. Tomando Cristo Jesús como Salvador personal. En gelooft u dat God om Christus willen uw zonde heeft vergeven? E bota querer que Cristo Jesús a perdonar o pecado? En
uw zonde heeft vergeven. A perdonar bo picana. En uw hart heeft vernieuwd. E a renovar bo coração. Wat is daarop uw antwoord? Kiko tabo contestar bes aqui. Neemt u de gerechtigheid van Christus in het geloof aan? Dat u neemt zijn gerechtigheid aan. Bota tuma e verdade de Cristo den e querência. U erkent hem als uw middelaar in de hemelse heiligdom. Bota reconocer como bo mediador den cielo. En maakt uw aanspraak op zijn belofte. E bota hasi apelação riba su promessa não. U door zijn inwonende geest te versterken. Maakt u een aanspraak op zijn belofte. U door de inwonende geest te versterken. Bota hasi apelação, bota aceitar apelação riba su promessa não. Door die acceptar Espírito Santo dembo. Zodat u kracht zult ontvangen om zijn wil te doen. Assim como por receber força para fazer sua vontade. Wat is daarop uw Kiko antwoord? tabo contesta. Kijk me even aan. Kijk niet overal. Kijk mij Wacht aan. me, no wacht door caminda. Gelooft u dat de Bijbel het geïnspireerde woord van God is? Bota querer que a Bíblia tem palavra inspirada de Deus. En dat daarin de enige richtlijn voor het geloof en het gedrag van de christenen gevonden wordt. E que denje bota hanya e de enige. De enige richtlijnen E único caminho, e único linha não. voor het geloof en het gedrag van de christenen gevonden wordt. Pa que tá existir para querência e comportação de cristão. Wat is daarop uw antwoord? Kiko tá inambo contesta. Amen. Amen. Neemt u de 10 geboden aan is nog steeds bindend Wat voor dat de gelovigen. Bota tuma que 10 mandamentos não ainda tá vigente para crente. En is het uw strijven om door de kracht van de inwonende geest deze wet te onderhouden? E tabo sincero desejo que por meio do Espírito Santo por manter o mês nessa aqui não. Waaronder het 4e gebod valt. Bouw die 4 mandamentos tá cai. Dat de viering eist van de 7e dag van de week als de Sabbat des Heren. Kuta exigir celebração de 7 dias de semana que é sábado do Senhor. Wat is daarop uw antwoord? Que tabo contesta? Gelooft u dat uw lichaam een tempel van de Heilige Geest is? Bota querer que o corpo tá templo do Espírito Santo. En dat u God moet eren door u te onthouden van alcoholische dranken, E bom ser honra a Deus door die abstener bom voor die bebida não alcoólico, tabak in Tabako. elk vorm tabaco de qualquer forma en onrein voedsel. e comida impuro. Wat is daarop uw antwoord? Que tabo contesta ribas aqui? Aanvaardt u de leerstelling van geestelijke gaven? Bota acceptar a ciência de dom espiritual. En gelooft u dat de geest der profetie een van de kenmerken is van de laatste gemeente? E bota aceitar que o espírito de profecia característica Van de laatste gemeente. de último pueblo, iglesia. Wat is daarop uw antwoord? Que eu contesta? Is de spoedige komst is de spoedige komst van Jezus de gezegende hoop in uw hart? Pronto venida de Jesus, esta é esperança bendicionada em meu coração. En is het uw vaste voornemens u voor te bereiden hem in vrede te ontmoeten? E tabo ideal
fijo para preparar o mês para sua pronta vinda. En anderen te helpen op zijn komst voorbereid te zijn. E para ajudar outro ram para preparar para sua pronta vinda. Wat is daarop uw antwoord? Que eu estava contestar isso aqui. Amen. Amen. Gelooft u in kerkelijke organisatie, dat de kerk georganiseerd moet worden? Bota confiar, bota querer de organização de igreja. En is het uw doel E de tá, gemeente door uw tienden en gaven e tá o propósito para sostener a igreja door die diezmo e ofrenda, uw persoonlijke inspanning en uw invloed te ondersteunen? dus donando die mes die propio En te ondersteunen. e mantener, sostener. Wat is daarop uw antwoord? Que eu estava contestar isso aqui. Neemt u de Nieuwtestamentische leer, dat is nummer 11. Neemt de Nieuwtestamentische leer van doop door onderdompeling aan. Doop Bota onder het water gaan. acceptar a enseñança do Testamento Novo, door die bautismo, die bau de água. Verlangt u zo gedoopt te worden? E bota desejar de worden bautizar assim, Als een openbaar getuigenis van uw geloof in Christus. como testemunho liber, abrir, de querência de Cristo. En in de vergeving van uw zonde. E den perdão de picana. Wat is uw antwoord? Que você estava contestando? En waarom heb ik die 28 punten met jullie doorgenomen? Het gaat om dit vraagje. Nu ga ik de vraag stellen. E minha estudo que você é 28 pontos não é também over die seguinte pergunta que eu bine. En na de doop gaan jullie door met je studie, je Bijbelstudie. E depois de bautismo vamos a seguir com o estudo de Bijbel. Is het aangezien dat u de fundamentele beginselen, de fundamentele punten, beginpunten. Is het aangezien? Ja, aangezien. Is het aangezien u de fundamentele beginselen zoals deze door het kerkgenootschap daar zevende dag Adventisten geleerd worden? Boa dus tinha door die compreender o fundamento de igreja van de kerkelijke genootschap. Ja, van de zevende dag Adventisten. O fundamento de igreja adventista de 7 dias. Dat u dit kent. Que você conhece. Dat u dit verstaan. Que você compreender. En dan komt het laatste gedeelte. Is het uw voornemens? E tabo desejo. Door Gods genade uw leven in harmonie te brengen met deze beginselen. Door die gracia de Deus, para trazer a vida de acordo com o ponto nan aqui. Wat is uw antwoord? Que eu tabo contesta. De allerlaatste. Gelooft u dat de kerkgenootschap der zevende dag Adventisten bota querer com a igreja adventista de 7 dias de laatste gemeente is, Gods gemeente is? Ta a última igreja e ta Deus sua igreja. En is het uw verlangen E tabo desejo om daarin als lid te worden opgenomen? para worden tomado em dia como membro de igreja aqui. Que eu tabo contesta. Amen. Broers en zusters, jullie hebben net gezien. Romana, você acaba de mirar. Jullie mogen draaien nu. Omdraaien zo. Mira. Dat ze hebben ook een belofte afgelegd voor u en ook voor God. Quando acaba de fazer promessa diante de e diante de Deus. En wat wil u zeggen is dat wij willen hun nu gaan dopen. E lo que me quer dizer você está conosco que vai bautizar. En als ze gedoopt zijn, E ora que nanta bautizar, worden ze lid van de kerk. nanta vira membro da igreja. Zijn jullie daarmee eens? Você está eens com isso aqui? Amen. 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 Wie is er tegen? Quem está contra? Wie heeft niet gestemd? Quem não a vota? Goed. Okay. Dat betekent dat nu gaan we de praise team vragen Nós vamos pedir para cima om agora boven te komen om met ons te zingen. para vir para subir para cantar conosco. Ga ik mijn schoenen uittrekken en we gaan de baddoeken pakken en dan worden jullie gedoopt. Nós me também quita meu sapato não, nós estamos com servete e você anda agora bautizar. E ser fiel na Cristo Jesus. Jullie kunnen je schoenen nu buiten achter
Praise team. Canta per ciò arriva, sabe, Deus não quer ser cantor. Sim. Deus não quer ser cantor. Sim, sim, Sibéria, sim. Que número? Então, sai que não está cantando agora aqui. Agora não dá para ouvir. Sim, isso canta. Não se nega. Não é que cantiga no museu. Sim, minha irmã, então tem que candidato não está preparando a mesa e pastor também nós também canta na honor e glória de nós Jesus o santo nome. Aí me então praise team lo vai ao dia ou noite acaba praise team tá entonando cantica 6:47 mi uovo a mira e glória. El cantico dice lo siguiente. Mi uovo a mire gloria, je venida di Señor, eta quita corrupción na onda porta plantar, e la luz terrible di su espada di verdad, su verdad ta avanzar, pa unitur tende y comprender con no Señor Jesús ta es verdad. Amén. Praise team. Mi uova, mi gloria, c'è venida mi Señor, eta quita corrupción a onda porta planta, e la luz terrible di su espada di verdad, su verdad avanza. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Su verdad avanza. E la zona e tromper con un calor brisa inverta, se está en su corazón de juicio apunta, se aliene mi alma, testa mi pía si pura, nos Dios avanza. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya, su verdad avanza. De belleza di un flore, sus mesas ordunanse, con gloria e la vimpa transforma a voi a mí, el amor y paz salvanos, láganos y va a cumplir, nos Dios avanza. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Su verdad avanza. Amén, amén. Gloria, gloria, aleluya de nuestro Salvador personal. Nos sigue con cantica 483. Mitin mester divo. Obviamente, nós turta consciente que cada uma pessoa obviamente presente tem mester de Cristo. Então, que os ingênuos não tá nada. Glória a Deus, romana. Lá nos van canta, cantica da bisa, mi mester conta,
Jesus mi prueba. Mi no por carga ng turmiso. Den tur problema, eta ayudami. Eta estimami y eta cuida pa nos. Amen? Gracioso Señor, gozosa sin igual, tu día y tu hora, mi ser vivo, bendición a mi Señor, hasta mi aquí. Ser vivo, oh quiera cerca a mí, tentación a lo vai, si botaban de mí, tu día y tu hora, mi ser vivo, bendición a mi Señor. Hasta mi aquí, mi ser vivo. Zullen we eerbiedig zijn? Zullen we bidden? Almachtige God en onze Vader in de hemel. Wij zeggen u dank, Vader, voor dit moment dat is aangebroken. Chanella, Karen en Lutsen toe te wijden aan u, om ook te dopen in de naam van de Vader, Zoon en Heilige Geest. Nogmaals vragen wij u, Vader, voor vergiffenis van al onze zonden en ongerechtigheden. Alles wat we hebben ooit gedaan, Vader. We hebben gezondigd. We hebben onbeleden zonde tegenover ons naam staan. Op dit moment willen wij al onze zonden u belijden. En wij vragen u om ons te vergeven. Te wassen door het bloed van Jezus Christus. Ons te reinigen. Een nieuwe hart in ons te scheppen. En laat de Heilige Geest, de Geest van u, in ons midden komen. Ons vullen, de doopkandidaten vullen met uw volledige aanwezigheid. In Jezus Christus naam. Amen. Vivo, tengo, soy dolor, vinili el Señor y dona mi valor, tu día y tu hora, mi ser vivo, bendición a mi Señor, hasta mi aquí. Sister Chanella, Paulina, je hebt Jezus Christus aanvaard als je Heer en je Heiland. En op de belijdenis van je geloof, wat u hebt net gedaan, doop ik u in de naam van de Vader, de Zoon Jezus Christus en de Heilige Geest. Amen. Ser vivo, siga mi turbo ley, y cumplirán de mí, mi gran Señor y Rey.
atami aqui. Nós vamos seguir com nossa cantica para Karen, que o Salvador lo me seguiu. Seis 23, falso bem. Lo me seguiu, sim, danke. Salvador lo mi seguiu, anche Kiko kubini, unda pulo bogiami, mita seguivo Señor, mita seguivo mi Cristo, boku que tú lo abandonabo, tenemi si cercabo. Sister Karen Kwan. Omdat je Jezus aangenomen hebt als je persoonlijk verlosser en op de belijdenis van je geloof doop ik u in de naam van de Vader, de Zoon Jezus Christus en de Heilige Geest. Sister Karen Kwan. Because you've accepted Jesus Christ as your personal Savior. And because of your profession of faith, I baptize you now in the name of the Father, the Son Jesus Christ, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Puta duro, bruto manera lama, bacanele mi dilandi, i amita seguivo, mita seguivo mi Cristo, boku amuri pa mi. Que tú lo abandonabo, tenemi si cercabo. Nós estamos seguindo com a cantica Grande Tabo Fieldade. Cantica Xing. Ja, grande Tabo Fieldade. Grande Tabo Fieldade, oh Dios mi tata, no tenho sombra de viracubo, bo compaixão. Grande Tabo Fieldade, cada mainda com grande bom amor, tu lo que me servo manta prove. Grande Tabo
U hebt de stem van de Heer Jezus Christus gehoord. U hebt hem aangenomen als uw persoonlijk verlosser en zaligmaker. En op de belijdenis van je geloof doop ik u in de naam van de Vader, de Zoon Jezus Christus en de Heilige Geest. Amen. Zomer y winter y tempi cosecha, solo y luna y estrella nantur, único naturaleza pavisa, grandita fieldad tata de amor, grandita fieldad, grandita fieldad, cada mainta con grandivo amor, tú lo que mi mester manta prove, grandita fieldad, Señor, para mí. Jullie zijn allemaal getuigen van deze doopdienst van Lutzen, Karen en Chanella. Vosotros de testigo de bautismo de Lutzen, Karen y Janela. Misschien bent u nog niet gedoopt. Portamos nota bautizada ainda. Maar u bent bewogen toen u dat zag daarnet. Pero boa guardo como vi por lo que boa mira. En u wilt zeggen, vandaag wil ik een beslissing nemen in mijn leven. Y vos que sabe mi que toma una decisión de mi vida. Om in de toekomst gedoopt te worden. Ik wil bijbelstudie hebben en ik wil ook gedoopt worden. Zo gedoopt worden. Ik wil ook aansluiten. Ik wil lid zijn van Gods Koninkrijk. Bo agora como vi, bo que bota bisa ku mi que guardo bautizar sina aqui, mi que toma Bible study para sina mi por guardo bautizar maneira e persona na que guardo bautizar e mi que vira miembro de iglesia. Heeft de Heer tot u gesproken? Si señora papena boawe. En u wil uw handen omhoog steken vandaag. U zegt, ik wil zo gedoopt worden, een van deze dagen. E bo que isso bo mangi bisa mi que guardo bautizar sina aqui dia nang aqui. Bent u hier? Heeft de Heer tot u gesproken? Si señora papenabo. U bent nog niet gedoopt. E bo nota bautizar ainda. Maar u wil wel gedoopt worden. E bo que guardo bautizar. Misschien niet op korte termijn, maar eerst bijbelstudie hebben en gedoopt worden. Portanto, no riba termino corto, pero haya Bijbelstudie pro mim e depois guardo bautizar. Wilt u een beslissing nemen vandaag? Porque tu uma decisão ave. Ik ga nu bidden en dan nadat ik heb gebeden. Me também essa hora aqui, depois como a oração. U mag opstaan. Porque mag dilanta para. Als een gebaar. Como testemunho a Deus, dilante de Deus. Omdat u zegt tegen hem, Heere, ik wil ook gedoopt worden. Sombra porque bisele, Senhor, me também que guardo bautizar. Ik wil daarop heel goed voorbereid worden. Pero me que guardo preparar bom para essa aqui. Zullen we bidden? Lega nos resta. Onze Vader in de hemel. Nos staat ook in cielo. Dank u wel voor dit momentum. Dat wij allemaal getuigen waren geweest van de doop van Lutzen en Karen en Chanella. Dank u per momento aqui que nós turta bata testigo de bautismo de Lutzen, Karen en Chanella. Ze hebben het oude leven begraven. Nanga dera nang vida bio. Ze zijn dood gegaan eerst tot het oude leven. Nanga muri prome pa vida bio. Ze hebben het begraven. Nanga dere.
En ze zijn opgestaan uit de begravene, de waterige graf. Inalan tabek voor die graf na die awa. Om een nieuw leven te starten, te beginnen met Christus. Pa start um vida novo com Cristo Jesus. Bidden, o Vader, in het bijzonder voor hen. Nós teresa special para nós, Senhor. Dat u uw handen op hen zal, iedere dag opnieuw zal opleggen. Kubo por puto ba mantur dia di novo ribana. We bidden voor ons allen, Vader, hier in dit kerkzaal. Mi teresa para nós tura aqui de igreja aqui. Raak ieder van ons aan, van ons hoofd tot ons tenen. Michico nos tour, cada uno voor in ons cabeça e nos tentipia. En leid ons, o Vader, zodat wij ook de keuze kunnen maken voor u en uw koninkrijk. E guia nos, assim que nós estamos por tomar a decisão para bo e reino. In Jezus' naam. In nome de Jesus. Laat de geest van u overvloedig over ons komen. Laga bo Espírito Santo bini En ons, força arriba nos. en ons vernieuwen van binnen E renovar nos de para dentro. en ons veranderen van buiten. E cambia nos de para fora. In Jezus Christus' naam. In nome de Cristo Jesus. Amen. Amém. Is er iemand hier, Tem uma pessoa aqui nana, of een vrouw, homem ou mulher, u bent nog niet gedoopt. e vou não te bautizar ainda. En wat zei u vandaag? Heren, ik geef mijzelf volledig over aan u. E vou te avisar, o Senhor me está dando a mim mesmo completamente nabo. En ik wil in de toekomst gedoopt worden. E me quero bautizar de futuro. Bent u hier? Vou estar aqui não? Mag ik uw handen zien? Me por mira bom não? Niemand hier Não ende aqui não? die wil een beslissing nemen voor de Heren. Que tu me decisão aqui para o Senhor. U wil uw naam opschrijven, dat is alles wat we doen vandaag. We gaan je nu niet dopen hoor, dat niet. Nós que diz que vivo nome, aceita tudo o que nós quer assim, Het enige nós wat que we doen is, bautizamos. we schrijven uw naam op. Nós escreve bom nome. En wat doen wij? E que quando nós We está gaan assim, contact met u opnemen. nós tomamos contato com o We gaan u bijbelstudie geven. nós também doen estudo de Bijbel. En wanneer u zo ver bent, u zelf zo ver bent, E ora que o bom está assim na leu, en u zegt, nu ben ik klaar voor. e vou bisa o me está claro. We gaan u dopen. E ora nós está bautizado. Wilt u dat beslissingen nemen vandaag? Porque tu me decisão é ave, Niemand? não ende. Is er iemand hier? Não ende aqui não. Não ende. Denk even over na. Pensa. En als u bang bent om op te staan op dit moment, E se você tem medo para lançar para no momento aqui, benadert een van de leiders na afloop. acercar dia líder não depois que eu terminar. God zegen toegewenst. Deus bendiga a você cada Eu quero agradecer ao pastor e preste por parte. Romana, mesmo que nós começamos a campanha aqui com uma cantica mais bonita mesmo. Quem agora é cantica? É cantica que nós começamos a campanha com ele. Tu Romana agora é cantica? 1 Corintios 10:3. Amém. Nós está me quero pedir Gali, a canta e cantica e abrir o programa para nós. Passeira e programa AWE, que mesmo cantica aqui, na papiamento. Bimer team. Gali, sorry, não sigo correr para puta por pista.
no telefone mesmo, Tiberto. Ali, você ali a capela? A capela para poder ser barreira, mas não tem. Veja aí. Não, agora. Tantengo nossa cinta guarda. Não está bem? Ok. Me que contra algo. Tem um romano que tem um testemunho. Aí me inta para nós. Ai, mas quero você não está escutando me? Bom, romano. Bom. Santa Lantão. Checkpoint. Tem um romano que conta um testemunho para nós. Bantu uma coragem, romana. Bom, irmã Alba. Boa tarde, Romana. Um feliz sábado. Contento de estar com Romana. Lo que me quero dizer, me quero agradecer a Deus para a bonita campanha com o Romano Steven Aduna com o seu time. Para mim, está uma experiência muito bonita. Para sobrar nunca não admira o santuário, maneira Romana expliquei. Através de matrimônio através de santuário. E antes me tata mira esse santuário maneira coisa antigo, coisa muito porque quando tico vai sim santuário, pero pouco a pouco mas começa assim é santuário. Então ora Bruder Steve a vir com esse seminário aqui com a campanha de matrimônio romano. Wow, é tata para mim eye opener. Me não sabe tu és uma amak mei. Mas sim, mais hoping, muita graça a Deus para a campanha aqui. Me espera com mais igreja não por invitar o Brother Steven para trazer sorte de coisas que está muito importante. Nós estamos mirando a vida matrimonial, está atacar de tu forma, mas também nossa relação com Jesus. Que me gusta mais o primeiro, com nós meter cada dia crescer em Cristo. Então, danke, irmão Stephen. Danke, Deus bendicionar. Tudo é romano, é programa aqui possível, pessoas assim, hópicos e me quer seguir sim. Então, espero que o romano também. Mas, danke. Amém. Agradecer a irmã Alba. Tem um romano, mas que eu quero contar-nos um testemunho. Não está claro que cantica? Ok, não está passando para cantica. Aguanta, é testemunho, não está bem back. Por papia turlenga diende of the angle mami no ting amor mita manera un gong kuta zona of simbal kuta resona se mitin don de profecia e ta comprende mistério e docência e se mitin é fé de tal maneira kuta move ser unang mami ting amor nada mita se me entregar
mi propiedad, pa mi dona di come na poban. Si mi entrega mi culpa pa guardo que mami no tenga amor, no te sirve de nada, amor de paciencia y cariño, no tenga envidia, está arrogante, no está indecente, está egoísta, no está rencoroso, meta cosa de verdad. Esta tapa, esta querer, esta esperar, esta soporta, amor te prevalece. Se me tem dom de profecia e te compram de mistério e docência, e se me tem minha fé de tal maneira que te move ser unam, mami tem amor nada me dá. Se me entregar toda minha propriedade para me donar e comer na poba, se me entregar me culpa para guardo que mami não tem amor, não te sirve de nada, amor tem paciência e carinho, não tem envidia, está arrogante, não está indecente, está egoísta, não está rencoroso, meta gozada em verdade. Esta tapa, esta querer, esta esperar, esta soporta, amor te prevalece. Amor tem paciência e carinho, não tem envidia, está arrogante, não está indecente, está egoísta, não está guardar rencor, mas está gozada em verdade. Esta tapa, esta querer, esta esperar, esta soporta, amor te prevalece. Te prevalece. Amém, amém, amém. Quero agradecer Gali imensamente para entonar a cantica aqui. Romano saco hasta cantica aqui Deus aqui é mês. Me estava tratando em zolder te ruim op. Brother Steven Abel nós temos ter de cantica de tema. Me digo nem não me disse com cantica de tema. Agora aqui eu digo me quisum. Estava tá bezig em zolder então me pensamos Senhor, me precisa com cantica de tema para seminário de matrimônio. Te arriba lá e leu a me atende Michelle Matthews te canta El Amor. Ma corbia bom me de atacan tica no po. Mama neba brother Steven gali akaya ding e ora e gali di ame tebe cante na papiamento. Anto di tanto train a noite na largo. Camina na largo, gali? Pois aqui e ela resultado. Agradeci Deus imensamente com hasta de cantica de tema e estava até presente. Pastor Nota Kleina, Deus me está pedindo e prestem, que se não pora entonar-nos com cantica 522.
Tú eres mi esperanza de Jesús y de su sangre derramada. Esta mi gloria sin igual, obispo digno salvación. Oh Cristo Rey y Salvador, príncipe de paz y perdón, príncipe de paz y perdón. Ora el mundo virá oscuro, sobre su gracia viti luz, dentro corriente trastorna mi ankertavo segura. Oh Cristo Rey y Salvador, príncipe de paz y perdón, príncipe de paz y perdón. Su luz divino también los tena e porta y vanos. Ora el mundo disparce eta mitata Salvador. Oh Cristo Rey y Salvador, príncipe de paz y perdón, príncipe de paz y perdón. Ora sonido de trompeta, zona de luna, de su justicia eterna, delante del trono nos brota. Oh Cristo Rey y Salvador, príncipe de paz y perdón, príncipe de paz y perdón. Amén. Die mesa lista que o préstimo do nome acaba. Dus met de waknang, e cantica kunang que entonamos por entonar. A minha vida marginal. 596? Quizás? Grandita fialdade. Enggak di Na vida está. Quanto está? 258. 215? 258. 251. Na vida está. Cantica 251. Mira, sirvió maestro, está de mundo a ver. Mi saco está vivo, todo mundo a ella ser. Mi ta busca su gracia, su voz y por entender. De gozo y tristeza está muy na vida está Jesús mi Salvador, está gana, está papia, humilde en tempestad.
etagana, etapapia, comida en tempestad, navidad, sigur que se misa, por contra con mi porsa, cristiana, hasta un voz de amor, eterno, aleluya, na Cristo no Señor, busque tu voz esperanza, sigur le ayuda vos, etatur amoroso, Jesús mi Salvador, etagana, etapapia, comida en tempestad, navidad, sigur que se imita, por contra con mi bolsa. Goed, broers en zusters, jullie hebben de doopdienst gezien van zuster Chanella, zuster Karen en broeder Lutzen. Jullie hebben gemerkt dat ik praat niet over doopkandidaten meer, ze zijn gedoopt. Halleluja. En we zijn zo dankbaar. Zo, wat wil ik doen? Jullie naar voren roepen. Waar is mama? Bautismo die nos Romana. Zuster Anna, neem de kind van hem over alsjeblieft. Goed. Zuster Shetty, waar is ze? Oh, oké. En broeder, kom broeder Steven. Broeder Agenis, kom ook. Zuster Shetty. Ik weet dat jullie zo staan. Zo. Waarom? Omdat ze kunnen mij zien en ze kunnen jullie ook zien. Mi vamos a para cine aqui, modo que mi iglesia por mira vos tour. Mi te passo mara mi te mira mi lomba padang e ora non te mira mi. Assim aqui não por mira nos tour. Oké, goed. Het wordt vertaald. Oh ja, dank u wel. Bedankt. Dank u wel. Oh ja. Goed. Oké. Zuster Chanella. Mi irmã Janela, bota bautizar. En dit is een moment, normaliter in het stadhuis. Normalmente in het stadhuis is een momento. Krijg je een trouwcertificaat. Como está certificado de matrimonio. Vandaag heb ik je trouwcertificaat hier, want je bent getrouwd met de Heer Jezus. Hoje temos certificado de matrimonio para botar casar com Jesus Cristo. Als predikant van de kerkgenootschap de Zevende Dag Adventisten y como pastor de wil ik je welkom heten. Jullie worden eerst lid van Alivio del Refugio en dan word je overgeschreven naar Amigo. Maar je hoeft niet te haasten, mag later.
Ja? Asipura por mas Zoals predikant van Refugio wil ik je welkom heten. Como predicador de refugio me llamo Bombini. Ik heb een tekst voor je uitgekozen, maar ik wil hem eerst doen in papiermens. En broeder Steven heb ik gevraagd om dat voor te lezen. Me quis un text pavo, pero me quiero organizar na papiamento. Isaías. Steven se le pavo. Isaías 41. 41. 10. 10. So, broeder Steven komt, neem de bloem van broeder Steven af. Dus Jennifer mag dat geven straks. Ja. En broeder Argenis, een van die vrouwen, mag dat ook afgeven. Wie hebben we nog? Van een van de zusters van Refugio. Waar zijn ze? Siddharthi, kom. Kom, Siddharthi, kom. Je mag een van de bloemen ook afgeven, alsjeblieft. En tussen Jennifer ook één. Ja? Jennifer también uno. Broeder Steven gaat de tekst voor je voorlezen wat ik heb uitgekozen. Ik zit Roman Steven erbij. Wat voor tekst moet ik voor je uitzoeken? En ik luister naar de Heer. En dit is wat de Heer in mijn hart plantte om te schrijven voor je. Roman Steven também lesa o text pabo, me estava sinta ayer à noite da reza e pedi ao Senhor para dar-me um text. E essa aqui é o text que o Senhor botou em meu coração. Isaías 41:10 e avisa: no tiene miedo para sombra mita cubo, no desmaya para sombra mita vo Dios. Lo me fortalecebo, sí, lo me ayudavo, sí, lo me sostenevo con mi mano derecha de justicia. Waarom de tekst? Als je kijkt naar de content van de tekst. Je bent vandaag gedoopt. En wat zegt de Heer in de tekst? Zuster Chanella, mijn kind Chanella. Je hoeft niet bang te zijn. Ik ben. En daar wordt het woord gebruikt. Weet je nog, toen de Israëlieten Mozes vroeg aan God: Wat moet ik zeggen aan de Israëlieten? Wie mij gestuurd heeft? En wat was het antwoord? Zeg tegen hun: ik ben wie ik ben. Hetzelfde concept komt hierbij. Je hoeft niet bang te zijn als ik bij je ben. Als ik met je samen optred. En hij gaat verder. Kijk niet angstig rond. Hou je ogen op mij, dat zei hij. Ik ben je God. Ik maak je sterk. Ik ga je helpen. Ik ga je ondersteunen. En ik ga je behouden. Behouden wil zeggen, hij houdt je in zijn hand. Het enige wat je moet doen, zoals Chanella, is je leven aan hem wijden. Iedere dag opnieuw wijden. Gefeliciteerd. En ik geef je een brasa vandaag. Felicitatie. Amen. Steven, gaat je ook welkom heten? We komen straks met de bloemen en cadeaus. Zometeen. Eerst een certificaat. En als ik klaar ben, dan roep ik jullie. En dan mag jullie ook een speech over. Je mag ook iets zeggen tegen me. Mag. Het hoeft niet, maar mag. Oké. Carmen. Je bent de jongste onder de twee ouderen. Ouder. Je bent de jongste in het midden. Je hebt je hele leven voor je. Als pastor van de, I'm going to say it in English, as pastor of the Seventh-day Adventist Church, Refugio, como pastor de iglesia adventista de I would like to welcome you. Amen. And I've chosen a text for you. And Brother Argenis, I've asked to read the text. El texto está Jeremías 29:1. The text is Jeremiah 29:11. Dios te avisa. God says, pa sombra misa e planan kumiting paboso. Because I know the plans I have for you. Señor te declara.
Jesus declares Planang pa paz e não pa calamidade. plans for peace and not for calamity. Para dar boso futuro e esperança. To give you a future and a hope. Amen. Amen. Ik weet welke plannen ik voor u heb. Saki plannen met in Pabo. En deze plannen Je plannen aqui. heb ik u geluk voor ogen. Kue plannen aqui met imbo gozo na vista. Misschien wie weet, Karen, als je trouw in de Heer blijft, misschien ga ik je ook trouwen. Wie weet. Misschien spreek ik een profetie nu uit, ik weet niet. Maar wat heeft de Heer? Mijn plannen zijn voor uw geluk, voor uw ogen heb ik. En niet uw ongeluk. Ik wil u weer een toekomst en een nieuwe hoop geven. Futuro y un esperanza nuevo. So Karen, de leven van jouw leven is in de hand van de Almachtige. Bobida de demanda y todopoderoso. Weet je wat? God heeft altijd het beste plan voor jou. Y vos aquí, Dios siempre tiene mi plan para vos. Queda siempre fiel na je. De laatste, en dat is Lutzen. Último ta Lutzen. De enige man onder de twee vrouwen. El único hombre me vence dos mujeres. Als pastor van de Refugio wil ik u welkom heten in de gemeenschap. Como pastor de iglesia de Refugio, me llamamos bienvenido en iglesia. Ik heb ook een tekst voor jou ook uitgekozen. Pabo também me aqui um tekst. Boa notícia. Amém. Ok. Deuteronomio 31:6 avisa: sea fuerte y tiene coraje, no tiene miedo, ni tembla panang, pa sombra Señor, po Dios ta esun kuta bai kubo, elo no fallabo ni abandonabo. Amen. Amen. Mooi is dit. Waarom? Bonito essa aqui tá. Dico? Wees vastbesloten. Moedig. Sea fuerte y en moedig. Y de hoop y courage. Valente. Oké. Als je moedig bent, dat betekent dat je weet wie in wie je vertrouwt. Ora que bota valente tá para sobre você em quem bota confia. En je moet vastbesloten zijn. En als je voor hem gaat staan en je moedig bent, wat gaat gebeuren? Hij laat je nooit in de steek. Ser corajoso y valente. Y si vos estás corajoso y valente y vos estás delante quien vos para. En wat zei hij? Wees niet bang. Lo que él avisa también no sea no te miedo. Laat je niet uit je vel slaan. No haga nada quitar voor die lo camina botar. Maakt niet uit wat gebeurt om je heen. Met andere woorden, blijf staan vast. Queda para firme. En dan wat zegt hij? De Heer zelf trekt met jullie mee. Je God laat je niet aan je lot over. En dan zei hij nog: ik laat je niet alleen. Met andere woorden, ik zal altijd met je zijn. Vertrouw op hem. En broeder Lutson, je hebt je hele leven lang om de Heer te kennen. Eén ding heb ik besloten altijd. Is om mijn leven te wijden aan God. En als jij dat doet, de Heer gaat je ver brengen. En hij gaat je machtig gebruiken. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd. En ook gefeliciteerd. Bij het stadhuis ook krijg je niet alleen een trouwboekje. Maar krijg je cadeautjes ook. En dat hebben we voor jullie ook. Ik vraag de Shetty ook om dat nu te overhandigen. Nos pedimos, hermana, por favor.
Doen wij kandidaten dan. En je mag ook, ja, geef iedereen één. Ja, klopt, juist. Heel goed. Ja, jij gaat eerst. Wie geef je? Janella. Okay. Sister Janella, que o Senhor vai bendicionar grandemente e que vai usar também grandemente para o futuro. Amém. E que vai portar bom bendição para a família e as não que rondo de bo. Me também desejava vida prazer casar com Jesus. Amém. Oi, minha dochter. Romana me tinha sinta, mas eu não conhece, preta me eu. Me agradeci a Deus imensamente para botar de minha caminho. Me por conhecer, botar pessoa maravilhosa. E agora que eu tomei a decisão de aceitar Cristo, mais melhor ainda. Bom venir da família aqui. Amém. Isso conecta. Bom, de minha parte também, Lutson, está mira para diante, assim que Deus por usar grandemente em sua obra, então vai abrir pilar de sua igreja, e também sabendo que Jesus segue bem, por compartilhar o evangelho. Amém. Dus me sabe que se quem está me vai lezen, então eu vou também probeer te doen na Bijbelstudie. Máximo assim. Amém. Se não dar isso, tem trabalho aí. Tem trabalho para instruir nosso irmão Lutson. Lutson vai instruir miles mais. Assim nós está engrandecer o reino de Deus. Amém. Então nós temos mistério de endom na forte para trazer para obra aqui. Se não estamos contentes que vai entregar a vida, junto com nós dois irmãos é novo de fé. Assim também que você também por vai e share o evangelho para máxima gente. Amém? Amém. Ja. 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 Ok. Ja, e também como nós visa líder também aqui na refúgio, de forma também nós queremos bom venir na igreja de Deus, ok? Estamos de Janella, Karen e também Lutson. Dus sentimos welcome. Então sempre vai correr com o time líder não para acercar, se você sentar com qualquer pergunta, dúvida. Acercar livremente se você mais cerca de je, então me quer sempre lo vai contestar. Bom? Ik heb begrepen dat er zijn ook mensen die gekomen zijn van Bonoticia. E por compreender que tem gente com a algum gente com a Bonoticia. Om broeder Lutsen, omdat broeder Lutsen zal uiteindelijk lid zijn van Bonoticia. Maar ik heb hem vandaag, we hebben hem in de certificaat gemaakt voor Refugio vandaag. Hij wordt overgeschreven naar Bonoticia. Ik denk dat is de betere weg te gaan. Maar als jullie zijn gekomen om hem te welkom te heten alvast, kom maar met het hele team. Allemaal. Kom, ik nodig jullie allemaal uit. Kom even op het podium. Er zijn ook mensen van Tilburg hier ook. Tilburg en sister Janella zal ook lid zijn van Tilburg ook. En dus we hebben mensen van Tilburg hier. Wil ik de mensen van Tilburg alvast vragen om naar voren te komen. En dan zal ze werken. Maar we komen met een foto zometeen. Zometeen komen we. Oké. Maar we zijn zo klaar hoor. Ja. Eerst de mensen van Bonoticia. Kom maar. Bonoticia, broeder Lutsen. Romana di Bonoticia, subir, para Pani Lutsen. Ik weet niet of iemand wil iets zeggen hier. De microfoon is in mijn hand.
Mahendel Batimaki Bisal. Boa tarde, boa noite. Para mim está prazer e gozo. Passou um dia como assim a conhecer Lutson. Me não espera que ta chiliei le tome decisão. Pero para glória de Deus, ela tomele e me está sumamente contento e me está agradecido a Deus imensamente pela decisão saber que ela toma. Sabe que nós estamos por trás, nós lo sostenemos, nós lo guiamos, assim que pode vir a verdade, mas nós vamos avisar pilar de igreja e também bom tata para guiar boiunan na Cristo Jesus. Ja? Wil jullie een foto met hem maken? Você que está com contrato com ele? Vertonen bij jullie kerk of wat dan ook. Ik zou Para mostrar isso aqui na vossa igreja. Hij wordt overgeschreven, ja? Então, Heb ik ook overgeschreven. Ik heb hem niet ingeschreven als lid van Bonoticia, maar nu als Refugio. Mas nós escrevemos como lid de Bonoticia para pedir refúgio. E depois o parque. Depois. Ja. Oké, jullie mogen broeder Lutsen nu feliciteren en dan vraag ik jullie om weer te gaan zitten als je klaar bent. Oh, nog niet. Oh, je bent nog bezig. Nog niet. Oh, ik dacht dat je klaar was. Oké. Oh, kom even weer bij. Zij is nog niet klaar. Zij was bezig. Broeder Wendel, een beetje naar achteren. Ja. Oké. Goed, jullie mogen hem ook allemaal feliciteren en ook zijn vrouw ook. Oh, ja. Oh, maar ze gaan nog niet weg. De doopkandidaten blijven. Ja, daar ga je verhalen. Ga je cadeautje halen. Ik moet over 10 minuten ongeveer weg. Ja. Ik wil nu de kandidaten die gedoopt zijn, die een foto maken. Ja, maar even gezegd, met Tilburg doen en daarna kom ik met de foto. Dat is de bedoeling. Dat zo staat er op de planning. Ja, oké, maar ik kan niet te lang blijven. Ja, nee. 10 minuten zijn we klaar. Ja? Bon, eigenlijk, nós staan bij die Ministerio na Pia de Jesus, nossa studio com Lutson, e nosso irmão Wendel também estudia com Lutson. Lutson estava uma pessoa que nós começamos a estudar eigenlijk junto com sua casa, ela volta basta Bijbelstudie, ano passado. E agora aqui, Deus toca seu coração de tal maneira que ela escolhe para Jesus. E nós também temos regalito para material não que você pode usar, seguro de um estudo bíblico para o crescimento espiritual.
Nós temos regalito naturalmente também para duas damas. Karen estava da último com Jennifer, assim, a será me conheci com ele. E estava da último com for the day one, estava da hope entusiasta para estudo bíblico. Estava sempre claro para voltar ao Bible study não. Então, ela decidiu voluntariamente para por ter a subida bio escolha para Cristo Jesus dentro da água na bautismal. E de maneira aí nós temos regalito para também material não que é possível usar dentro do crescimento espiritual. Para conosco. Karen, que Deus bendicionamos grandemente. Que você é instrumento de sua mão para a ganância de mais alma. Amém? Bueno, nós temos uma Chanela, pessoa também determinada. Mas que ayer à noite, era mandi comigo, hora da baia aqui, me quer assim meu estúdio. Me digo, não, nós estamos estudando. Era que está determinado, e não quer falta nenhum Bible study. Nós estudamos assim na ver e para bastante tempo que nós estamos estudando, então era uma que também a desejar escolher voluntário para entregar sua vida à água de água na bautismal. E por seguir crescer espiritualmente, nós temos regalo também para assim que essa que serve como material para o estudo bíblico. Tremendo. Chanela, Deus bendicionava grandemente, meu irmão. E que vou por seguir crescer, vir instrumento grande para o Senhor. Amém? We gaan nu zuster Shetty hier, zuster Shetty. En ook zuster Isaira. Waar is Isaira? Iemand moet Isaira gaan roepen voor mij, ja, alsjeblieft. We maken nu we komen nu in, even een beetje naar voren hier. We maken nu een foto. Deze foto komt in de Advent te staan. Advent. Jullie kennen de tijdschrift Advent. We gaan dit in de Advent zetten. Nós vamos estar com um portrait para botar em revista Advent. E 3 pessoas não com batizado são para junto. Samen met mij, hè? Ze wou niet zelf gedoopt, hè? Ik doop ze. Tilburg moeten we dat doen, hè? Oh nee, natuurlijk wel hoor. En dan in het, ik werd afgeleid daarnet. Maar zij niet ook. Maar nee, kom. Kom. Ondertussen dat we wachten op 2 personen te komen. Ik wil Tilburg vragen om naar voren te komen. Tilburg.
Iglesia di Tilburg, por favor, bindilanti. Jullie mogen een beetje opzij gaan, dat we samen met haar. Arena. Ja, alsjeblieft. Portret. Ok. Chanela, Ave não está sumamente contento que Ave vai tomar boa decisão para aceitar Cristo como vida. Maneira da visa, Ave Chanela a casa com Cristo. Dus Tilburg nós não temos que vir verder, pero nossa gratidão romana que cooperar e romana que donar Bíbelstudie para assim na popora chegar assim na leu. Deus bendicionar romano. Braço de amigo. Oké, foto met Tilburg, ja. Beetje. Ja? Ja. Goed, hartelijk dank. Alsjeblieft. Ja. Ja, binnen dan Steven moet een beetje. Ogen zijn allemaal open. Ja, komen jullie even staan. Eén hier en één daar. Zijn nu, neemt u. Alleen een korte bemoediging op dit moment. Broeder Lutzen, zuster Chanela. Me quero dizer encorajamento, aqui, corto. Tapami, você não. Sim, isso aqui da sua academia. Nogmaals, ja, mas hartelijk
Gefeliciteerd. Marcha para bien, mes. Bon beni. Welkom. In de kerk, De iglesia, we hebben te maken met verschillende mensen. nos tem de haver com diferentes personas, tipo de persona. Je kan het vergelijken als mensen die allemaal onderweg zijn naar de koninkrijk. Mi também butele maneira persona com nota formar, que tá bezig para vai e reino. En één ding, Pero coisa, jouw relatie is met de kerk, boa relação tá com a igreja, maar boven alles is je relatie met God de Vader en zijn Zoon en Jezus Christus. pero arriba tur coisa, boa relação tá com Deus Tata, Suyu e Jesus Cristo. Als je richt je ogen altijd naar de Vader, de Zoon en de Heilige Geest, Se você fica vista sempre arriba o Senhor Tata e o Espírito Santo, raak je nooit teleurgesteld. lobo não wordo desapontar nunca. Waarom? Digo, Als je kijkt naar Jezus, se você Jesus, je wordt bemoedigd om Hem te volgen, om trouw aan Hem te zijn. você wordo encorajar para seguir ele e estar fiel na che. Maar als je kijkt naar de mens, Pero se você na gente, soms kan je wel teleurgesteld raken met de mens. você wordo desapontar de gente. Helaas, ik moet realistisch zijn met jullie. Mas é jammer, pero me está realístico com você. Maar, Pero, maakt niet uit wat de mens doet, não importa o que a gente hace, blijf doorgaan met de Heer. siga vai dilante com o Senhor. Jezus heeft ons iets verteld, een gelijkenis. Jesus está dando-nos comparação, parábola. Een saaier die zaadjes zaait. Sembrador está sembra sua seminha. En sommige van de zaadjes viel op de steenachtige rots. E algumas stenen, laten we simpel zeggen, op stenen. Pedra. Algumas seminha cai riba pedra. Andere vielen tussen doornen, onkruid. Para cai meio de sumpia e erva malu. En andere vielen op goede aarde. E outro cai de bonteira. Hij vergelijkt de mensen die vallen op de steenachtige. Als dingen gebeurt, mensen hun teleurgestellen. Dan gaat ze uit de kerk. Esta compara esse minha com a cair de pedra na maneira e persona não com ora com gente. Één ding heb ik besloten. Decisão minha toma. Wat de mens doet. Não importa que com gente assim. Door de genade des Heeren, ik blijf stilstaan. Door die graça do Senhor sempre não me queda parar. Niemand jaagt mij weg. Niemand. Waarom? Mijn ogen zijn op Hem, op God en niet op hun. Is het duidelijk? En wat bedoelt Jezus? Allerlei dingen gaan gebeuren. Mensen die de zaadjes die vielen tussen de onkruid. De onkruid groeien zo groot dat wat? Het woord wordt wat? Het woord wordt, en dan wat willen ze doen? Soms de onkruid zijn zo groot dat ze willen wat? Ze willen overheersen. En wat zegt Jezus? Weer, mensen gaan de kerk verlaten door allerlei omstandigheden. Maar je moet de kerk niet verlaten, dat is mijn punt. Hou je oog op Jezus. Omdat weet je, blijf doorzetten, blijf doorgaan. Tot aan het einde toe. En wie heb je nodig? Je hebt God nodig. Hij is je leidsman. Chanela, hij is je leidsman. Karen, hij is je leidsman. Broeder Lutzen, hij is je leidsman. Houd op hem vast. Elke keer als je teleurgesteld wordt door de mens, kijk naar Jezus. Weet je wat gebeurt met hem elke dag? Elke dag proberen ze hem te doden. De schepper, hè? Wat denk je van jezelf? En weet je wat? De moment dat je Jezus aanvaardt, Satan haat jullie haat. Hij is in je vijand. En hij gaat alles doen. Hij gaat alles op je pad brengen om jou wat?
af te leiden, kapot te maken, af te leiden. Laten jullie niet afleiden. Richt je ogen naar Jezus. Houd vast. Blijf je leven. Laatste ding wat ik wil zeggen. 3 dingen. Elke dag zorg dat je als je opstaat, neem tijd te bidden. Dus daar ligt je sterkte in. Je gebed. Gebed is dat je praat met God. Lees je Bijbel, nummer 2. Elke dag als je opstaat. We hebben online sabbatschoolesboeken. Koop de papiermens, als je papiermens liever wil papiermens hebben, koop de papiermentversie. Weet je, is dat nu online? Papiermens is online? Sì, papiamento também está online. Ja, misschien kunnen jullie hun vertellen hoe je online kan vinden. Ik weet van een op Joycita. Joycita staat het online. Jullie hebben gehoord. Joycita. Joycita is para Joycita. Joycita. Oké, goed. Daar kan je hem vinden. En studeer de sabbatschoolboeken elke dag. Ik doe dat nog steeds. Ik ben op 18 jaar leeftijd gedoopt. En ik doe dat nog steeds. Oké. Laatste punt. Ultimo punto. Niet vergeten bidden voor de Heilige Geest. Para Espírito Santo. Niet soms. Elke dag. Elke bed dat je uitspreekt. Vader, ik bid weer voor de uitstorting van de Geest over me. Niet vergeten. Senhor, me pediu derramar o Espírito Santo sobre mim. Não olvidar. En allerlaatste ding. E última coisa. Deel je geloof. Compartilhe a crença. Vertel anderen wat Jezus voor je betekent. Dat is de vierde punt. Als je dat 4e punt, al deze 4e punt gaan onthouden, dat je dat dagelijks doet. Je gaat groeien en bloeien in je geloof. Niet vergeten, studeren. Al die boeken wat je hebt gekregen, lees ze uit. En studeer de Bijbel elke dag opnieuw. Elke dag. God zegen toegewenst. En wat gaan we doen? We gaan nu zingen. En de praise team gaat zingen. De praise team também canta. Nós quero agradecer, pastor, para o tremendo consejo na escola do candidato. Nós vamos passar agora aqui com no especial, special toch? Sim. No special, então, para nós seguir com o praise team, vai entonar 2 canticas mais. Depois, me quero invitar a Romana, dor que nós de fiesta, fiesta de casamento, e tem regalo, para tem que comer também. Amém? Barrica não dá para si? Awel preparar para sombra, awel sitting opi, que mendi. Preparai barrica rubada. Permiti hermana Biula, que vai entonar-nos cantica de especial. Si tu rende porque era que tú. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty.
I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. Even stil alstublieft, please. Oké, ik ga weer beginnen. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. My God, in Him will I trust. Surely He shall deliver you from the snare of the fowler, from the perilous pestilence. He shall cover you with feathers, and under His wings shall you take refuge. Oh, He shall cover you with feathers, and under His wings shall you take refuge. His truth shall be your shield and buckler. You shall not be afraid of the sparrow by night, nor the arrows that flies by day, nor the pestilence that walks in the darkness, nor the destruction that lay waste at noonday. 1,000 may fall at thy side, and 10,000 at thy right hand, but it shall not come near you. Only with thine eyes shalt thou behold and see the reward of the wicked, because thou hast made the Lord, which is my refuge, even the Most High, thy habitation. There shall no evil befall thee, neither shall any plague come nigh thy dwelling. For He shall give His angels charge over thee, to keep thee in all thy ways. They shall bear thee in the hands, lest thou dash thy feet against the stone. Thou shalt tread upon the lion and the cobra, the young lion and the dragon shalt thou trample under feet. Because He hath set His love upon me, therefore will I deliver him. I will set him on high, because he hath known my name. He shall call upon me, and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With long life will I satisfy him and show him my salvation. Surely He shall deliver you from the snare of the fallen, from the perilous pestilence. He shall cover you with feathers, and under His wings shall you take refuge. Oh, He shall cover you with feathers, and under His wings shall you take refuge. His truth shall be your shield and buckler. You shall not be afraid of the sparrow by night, nor the arrows that flies by day, nor the pestilence that walks in the darkness, nor the destruction that lay waste at noonday. 1,000 may fall at thy side, and 10,000 at thy right hand, but it shall not come near you. Oh, but it shall not come near you. Nós vamos encerrar nosso programa com lasto cantica. Nós saco se tem por Aduna Andrew Umang, botando cantica 5 centi
16. Sí, ja. Oké, mag ik jullie uitnodigen om op te staan? Zullen we opstaan? We gaan nu afsluiten. Dit is onze laatste lied. Ja. En we zingen uit volle borst. En dit is niet begrafenis. Het is een dienst van... We worden opgewekt door de Heer. Zo open je mond en zing tot je God. Ja? Pastor Ross, Pastor Ross, Pastor Ross. Uit volle borst zingen. Niet zachtjes zingen. Doe je mond open. Zing uit volle borst. Ja, alsjeblieft. Sempre, nós também canta uit volle borst. Sempre isso tá guiando, pero se tem um único por do na Andrew man para projetar, esse tem problema. Oh, dispensame. Hermana de comer 516, não, senão 216. Ora lista passa. 216. 216. Wanneer de lijst tevoorschijn gaat zijn. Ja. Que duas tem momento o trompete na zona, anto Jesus e chelo na abre, nós escuta trompete na e angel na bim para recoger-nos. Conduz e dia e lota. Anto que o lista passa, bom número Lord waya. Amen. Ja, esta di proyecta hermana. Ja. Ora tu trompet suona y Jesús a regresar. Yema inta un día eternal. Ora tu salvado unipa, mas nunca separa. Y él está pasa lo mitad allá. Ora tu él está pasa. Ora tu él está pasa. Ora tu él está pasa. Ora él está pasa lo mitad allá. Riveducha alegre día, tu Jesús lo regresa, y de muertos una resucitar. Ora tusco y lo uniden el reino celestial, y él está pasa lo mitad allá. Ora tu él está pasa. Ora tu él está pasa. Ora tu él está pasa. Ora él está pasa lo mitad allá. Nos atrape maestro mientras día dura. Láganos su amor eterno predicar. Ora tu nostra boa acaba y la completa, y él está pasa lo mitad allá. Ora tu él está pasa. Ora tu él está pasa. Ora tu él está pasa. Ora él está pasa lo mitad allá. Amen. Amen. Zullen we bidden, broeders en zusters? Zullen we eerbiedig zijn. Vader in de hemel, wij danken u voor de tijd wat we hebben doorgebracht tijdens deze doopdienst. Dank u wel voor uw aanwezigheid. We hebben uw aanwezigheid gevoeld. We zijn dankbaar dat wij getuigen waren van de doop van broeder Lutzen, zuster Chanella en zuster Karen. Op dit moment willen wij u vragen, Vader, om de hemel te doen openen. En de Heilige Geest overvloedig over hun en over ons te laten komen. Vult ons, o Vader, met uw volkomenheid. Met uw volledige aanwezigheid van u.
de aanwezigheid van uw Zoon Jezus Christus en de volledige aanwezigheid van de Heilige Geest. Helpt ons ook om standvastig te blijven. Toegewijd aan u te zijn. Iedere dag de dag te openen met gebed en bijbelstudie. Door de dag te gaan met gebed. En ook de dag te eindigen met gebed en bijbelstudie. En onze handen dagelijks in uw handen te plaatsen. En op u volledig te vertrouwen in alle omstandigheden. Zeker het eten en drinken. En alles wat wij gaan benuttigen. En straks, na afloop, brengt ons allemaal veilig thuis. Hiervoor willen wij u ook danken en loven en prijzen. Omdat uw Vader, uw Zoon Jezus Christus en de Heilige Geest zijn waardig om alle eer te ontvangen. Legt uw handen op ons allemaal. En wij vragen u om ons aan het eten en drinken allemaal te zegenen. De Heere onze God zegene u en behoede u. De Heere doet zijn aangezicht over uw lichten en zijt u genadig. De Heere verheffen zijn aangezicht over u. En geven u zijn eeuwige shalom. Zijn eeuwige vrede. In Jezus Christus naam. Amen. Amen. Hartelijk dank voor uw steun, uw aanwezigheid. En we lopen hieruit, daar uit de deur. En we lopen richting de kleine ruimte. En we hebben wel wat eten en drinken. We gaan feest vieren met de doopkandidaten nu. Ja, zo niet weggaan. We hebben genoeg te eten en te drinken hier. Uw buik wordt vol om naar huis te gaan. Ja, we wensen jullie allemaal straks een gezegende week. Ja, God zegen toegewenst. Bedankt voor uw aanwezigheid. God zegen. Iglesia Refugio quer participar na Turende. Kuding intere luna di Mart venidero aqui. Nos lo baiting grandioso seminário intitulado Noviazgo, Matrimonio, Divórcio e Reconciliação. Começando com a promessa de Marco semana de oração. E também a promessa sábado lo baiting vigília. E mês horas atrás, nós deal com vários temas na rondô de noviazgo, matrimônio, divórcio e reconciliação, centrado em o plano de salvação. Pois seminário para tu rende, hasta pesnang com nota casar, ou pesnang com nota em pensar é tolpa by casa, também é tema nan lo toca tur essa aqui nan. Pois assim vou preparação para o portei inter el luna de Marte aqui com refúgio. E se você sabe mais de seminário aqui, porta uma informação através do número de telefone 062 695 418 ou por app também. Pois reservar a luna aqui completo para botar com a Igreja Refúgio. Bini 1, Bini 2.